What's up, dames en heren? Hier zijn we. Welcome to the next video. Ik ben hier met... Shaking the building. Aha. All the way from Bulgaria. Aha. East Europe. Aha. Know what I'm saying? Tell them. Yeah, guys, daar gaan we weer. Dus ja, het moet nog gebeuren. Het blijft nog gebeuren. Ik ga jullie even een paar mensen laten zien hier zo. Hallo mensen. Hallo. Ik ben... Ik weet niet wie. Je weet niet wie je bent? Dat is mijn neef, ja. Dat is mijn neef. Oké. Ik weet niet wat hij doet, maar het gaat goed. Is my blood right here. Natuurlijk ben ik ook hier zo met... MC. Check deze Gino. papa dan. Gino to the mic. Gino to the mic? Gino to the mic. Hey bro, vertel even wat bro. Hoe gaat het nog? Man, het gaat goed. Hoe gaat het man. met de studio nog daar bro? Zo, met de studio gaat goed. Heel goed? Heel goed. Ja? Maar ik hoor niks komen nog bro. Nee man, druk met te werken. Met, Kijk, je doet de studio's alleen een hobby. Zo. Toch niet bezig met vrouwen op straat of zo? Nee. Dat doen we. Zulke dingen doen we niet meer. Maar dat doen we nog steeds bro. Stiekem. Stiekem. Wou ik net zeggen. Shh, ja, maar dit gaan we niet kniepen. Yeah guys, the Fit for Freeze right here. Daar gaan we weer. What's up man? Dit is de trainer. Deze man is de hele dag bezig met zijn haren man. Wagwan. Loba niet man, Kijk de loco lobezate. Lolo bezati, gaan we niet rennen vandaag. Hey man. Deze man wil me kapot maken man. Vandaag We eten. moeten zo gaan trainen. Jebe. Maar ik train bijna nooit. Dit is mijn eerste keer misschien dat ik ga trainen. Maar ik ben echt benieuwd hoe dit zou gaan en zo weet je. Want we moeten eerst eten of Ik niet? ga nooit trainen man. Wat bedoel je? Nooit getraind? Ik ga nooit trainen man. We got Nini Bees in the building. Barbecue vibes, we're out here, we're chilling. It's mad. Taking over. If you're not here, you're missing out. It's your boy in the business, man. Hey, it's a man down. Barbecue settings. What are you telling them? Hey, hey. We out here at CK Vlog Takeover. Oh, 8888. Goed zo. Waarom niet? Kan je nog een beetje bij doen? Hoe zullen? Yo, wat gaan bro? Daar ben ik weer. Ik ben hier met Queen Tumba. What's up? Wil je wat zeggen? Wil je hallo zeggen tegen deze mensen? Wil je hallo zeggen? Nee hè? Zij blijft undercover dus. Ja toch? Voor altijd. Box. Deze box is warm man broer. Ik zeg je. Mensen hier. Geen nieuwe mensen hier. Castro in the building. So what's up man to my people? Nigga, you still eat man. It's midday, you know. This nigga blijft maar eten bro. Nederlands. Papa. Daarvoor zijn we gekomen, toch? Snap je dat? Fuck quarantaine en shit. Hoeft niet. Snap je wel? Meme! What's up? Alles goed? Daar zijn jouw mensen weer, hè, die zitten kijken. Kijk even dan. Daar zijn die mensen van jou die zitten nog te kijken. Wil je hallo zeggen toch? Zeg Wait, waar is... Oh, Ompie is daar. Dat is Auntie. Waar is Auntie? Bezig daar zo. Ja? Merci, jij kan niet, hè? Don't you wanna dance with me? No, I could dance like Michael Jackson. Hij is dat. It's a thriller in the Deze bezig, bro. Je bent goed bezig, bro. Wat ben je bezig, bro? Castro, please, man. Moet je kijken? Kom, kijk. Kijk. Dit moet je. Castro. Dit moet... Oh. Bro, daarom zie ik het, hè. En de eigenaar van deze plek is ook hier, zo dames en heren. Ja broer. En hij is... Emmanuel. Ja, man, hier zijn... Hey. Deze man. Je danst als een robot, bro. Ik dans als een rande. Geen ritme. Even in school, hè? Om jumpen on the bed. Jumpen on the bed. Kijk deze gewoon zien. Ja, kijk even opgedansen. Hey. Ja man, big Congolese. Hey.
Een stuk beter hier zo. Sowieso, broer. John, zeg even hallo dan. Gaat goed hier, hè? Nou, dames en heren, jullie praten over barbecue, maar dit is echt een Afrika Afrika BBQ. Hey broer, hey broer, hey broer, gewoon mengen. Smakelijk broer. Champion. Snap je dat? Zo doen wij dat hier broer. What the heck is that? Fidel, do some, bro. Come on, bro. Hier, ik heb al genoeg gevreten. Hier ga ik afsluiten. Gast! What the fuck? Collé la petit. Sanga. Die masker ziet grappig uit, man. Dus binnenkort iedereen zo met die masker op straat, man. De hele Nederland gaat naar de kloot. We gingen alle Chinees uitlachen en zo, vroeger. Maar nu zitten wij zelf in hetzelfde systeem. In dezelfde... Vanaf maandag. Oh, vanaf maandag al. Oh my days. Serieus. Zo moeten we gaan lopen vanaf maandag. Nou, ik heb er eentje hier zo. Nou, ziet goed uit toch? Later. Wat zei je? Koffie. Koffie. CK, dat is nieuws, weet je. Dat is gewoon als je hem niet goed kent. Koffie betekent jongen die op vrijdag is geboren. Hoe weet je dat ik op vrijdag ben geboren? Weet ik niet, maar ik noem je gewoon koffie. Confiance, koffie. Haal die N gewoon weg. Koffie. Weet je, net als koffie drinken. Koffie. Maar ik hou het originaal. Confiance. CK, Confiance Cassima. Cassima. CK, Confiance Cassima. Weet je, ken je Cassima? Zigo, Cassima. Ha, Kazema praat je over. Cassima. Bro, ik ben net al zat op dit, Cassima. van dit op werk. Hè. Cassima. Ken je brood? Casino brood, nee, Cassima brood. Corona. Corona. Mapeka. Wij win alleen maar hier, bro. Bro, kom even. Laat even zo, kom even. Laat even die camera zien, bro. Wat ga je doen? Dit is een karma, bro. Serieus, dit is gewoon karma, bro. Wow. Katja, pop natuurlijk. Ah, schat, sorry. Wanneer nou kokate? Boom, shana boom. Ja, maar is er nooit voor mij. Alles gaat volgen. Jullie zijn even Okay, let's go. Here we go. Ja. Nee, die telt niet, want die was echt Watch in the middle, man. Now, Oké, 1-0. 1-0. Rise up. Show me what you can. Klopt gewoon niet. Dames en heren, dit is gewoon heet, man. Bro, zeg ze, moeten we nou winnen of... Wij gaan winnen. Ah, Sowieso. Wij zijn de winner dus. De winner. You know that. Ja, man. Wat zeg jij? Hey, ik zie je zo meteen daar, dan gaan we zien. Is goed, tjallas.